En we zagen ook Thierry Baudet even voorbij komen. Die zegt, ik heb het meeste gewonnen. Dat klopt, hè? Ja. Een aantal zetels. Ja. In het verleden was u zeer over hem te spreken. Is dat nog steeds zo? Nou, ik heb een, ik geloof dat meneer was het, een week of vijf geleden in een van die prachtige columns van mij. Iets was tegen... u niet over hem te spreken? Nee, natuurlijk. Ik heb hem trouwens kort geleden nog gesproken. Toen was hij op verkiezingstoer. Kwam hij nog even langs waaien. En hij heeft het natuurlijk ook heel goed gedaan. En een andere figuur die het heel goed gedaan heeft, dat is Joost Eertmans. En weet u waarom ik die naam noem? Nee. Die, volgens mij heeft, zit hij met drie man in de Kamer. Zeker. Hij heeft, heeft een grote ervaring. Hij is wethouder geweest in Rotterdam. Even tussendoor, ik vroeg u naar Thierry Baudet, maar ik zie dat u toch een vrij makkelijke bocht maakt. Dat u zegt, dat is een gepasseerd station, meneer Baudet. Is, u hebt het ook in de gaten gehad. Ja, ja, dat u toch een makkelijke bocht maakt dat u zegt, we hebben ook die eerder. Dus met andere woorden, even serieus. Baudet, wat u betreft, is niet iemand met wie de VVD moet gaan praten of het kabinet moet gaan praten. Het is om erbij al te zeggen. Gezien alles wat er gebeurd is. De leiding van de VVD en, heeft er gezegd dat men niet met die club in zee wilt gaan. En daar zal men aan vasthouden. En daar bent u mee eens? Ja, ik denk, nou, eens. Ja, ik ga er niet over, maar ik denk dat het goed is dat het niet gebeurt. Dus vandaar dat u Joost Eertmans noemt. Ja. Want die zegt u, die kan wel door de beugel. Zeker, en die heeft toch iets heel bijzonders in zich. Die heeft ook een stuk of vijf Eerste Kamerleden die horen tot zijn club. Dus dat betekent dat straks ook in de, als je hem erbij zou halen, dat dan ook in de Eerste Kamer een meerderheid is voor een kabinet. Dus ook daar moet aan gedacht worden. Maar dan moet wel Sigrid Kaag, die zich flink verzette, die moet daar ook. D66 moet akkoord gaan met een wat een rechtspopulistische of een, nou ja, noem het zoals je het wil, rechtsnationalistische partij wordt genoemd, om die ook in het kabinet te betrekken. Ja, nou ja, zeer, kun je aan denken. Maar daar moet allemaal over onderhandeld worden. En er zijn twee dames die bereiden dat allemaal voor. Nou, die zijn elkaar natuurlijk er ook voor elkaar te overtuigen. En je krijgt niet op alle punten je zin, maar je hoeft ook niet ervoor zorgen dat er af en toe wel iets moet toegeven aan een ander.